waar moeten we aan denken? Wat zijn referentiebeelden? Wat is dat prachtige vechtdrama eigenlijk? Nou, dan moeten we daar eens wat onderzoek naar laten doen. Toen hebben wij de vechtdal landschapsbiografie laten maken. Dus Martijn Horst vooral aangewerkt vanuit Landschap Overijssel. En ja, de doelstelling was dus vooral beeld krijgen bij dat mooie landschap wat wij vechtdal noemen. Nou, Martijn gaat jullie straks meenemen in de uitkomsten van die biografie. Belangrijk ook te melden dat een heel aantal van jullie waarschijnlijk iets kan gaan doen met die biografie. Omdat het vertaald kan worden naar producten voor de toerist. Of omdat bijvoorbeeld de cultuurhistorische vereniging zegt van hey, maar dat is interessant, daar kunnen wij in onze werkzaamheden iets meer. Ik weet dat Ruimte voor de Rivier, Ruimte voor de Vecht, zegt van hey, dat is een mooie bouwsteen voor een toekomstvisie die we op dit moment ook aan het bouwen zijn. Dus dat betekent dat het niet alleen een mooi verhaal is en mooie plaatjes, maar dat we ook echt wel de verwachting hebben met elkaar dat we er iets mee kunnen. Sterker, ik weet dat een aantal ondernemers er al mee bezig is. Ik kijk even naar de familie Hans Junior, zoals het zo mooi heet in het beeldscherm. Maar G, ik weet dat jij al bezig bent. Er zijn er meer, ook de Klassos is volgens mij ook al bezig met een stukje vertaling. En misschien ongemerkt al wel meer, dus dat gaan we straks horen. Misschien eens even huishoudelijk iets. Volgens mij doen de meeste van jullie daar al heel goed. De camera's aan, dat is fijn, kunnen zien wie het is. Hoeft niet, moet je natuurlijk helemaal zelf weten. Maar het geluid uit, en ik zie dat volgens mij iedereen dat doet, dat is fijn, want dan krijgen we geen rondzingende dingen en kunnen we ons concentreren op het verhaal wat we straks krijgen. Omdat we met vrij veel mensen zijn, is het niet handig dat er straks via de microfoon allerlei vragen gesteld worden. En dat op dit moment liever via de chatfunctie. Chatfunctie vinden jullie in het Zoom-scherm. En wij gaan zorgen dat ofwel de vragen nu beantwoord worden, na afloop van het verhaal van Martijn, ofwel wij er later op terugkomen. En dat kan doordat wij ook dit verhaal opnemen. Dus dat betekent dat we bewaren wat hier allemaal gebeurt. Dat kan later ook door anderen nog teruggekeken worden. Dus ook mensen die vandaag niet konden aanhaken, kunnen het terugzien. En dat geeft ons ook de mogelijkheid om even goed te kijken naar welke vragen er allemaal gesteld zijn en of we misschien nog wat overgeslagen hebben. Dat vooraf. Wie hebben we eigenlijk aan boord allemaal? Ik zie een heleboel gezichten. We hebben toeristische ondernemers aan boord. We hebben het waterschap die zich aangemeld heeft. We hebben een aantal gemeentemensen, provincie, dorpsraden, cultuurhistorische vereniging heb ik gezien in de aanmeldlijst. Oftewel landgoederen, niet te vergeten. Andere natuurpartners dan Landschap Overijssel. Marketingorganisatie. Kortom, een heel bond gezelschap. En volgens mij, met als gemeenschappelijke noemer, jullie zijn allemaal nieuwsgierig naar het verhaal wat Martijn zo dadelijk gaat vertellen. En allemaal betrokken op dat hele mooie vechtdal. En dat mag ik zeggen, ik ben zelf een tukker, ik kom uit Twente. Maar gaandeweg de jaren zeg maar, in het vechtdal rondlopend ben ik het erg gaan waarderen. Het programma voor vandaag is eigenlijk heel simpel. We gaan straks het verhaal van Martijn beluisteren over de vechtdalbiografie. Daarna krijgen we ook van hem wat doorkijkjes van hoe je het zou kunnen gebruiken. Dat is ook belangrijk natuurlijk, hè, dat we het ook gaan toepassen. Tamara Toering zal vanuit vechtdalmarketing iets vertellen over hoe zij de vechtdalbiografie omarmen en daarmee doorgaan. En we kunnen afsluiten met ook van jullie eens te horen hoe je denkt dit te kunnen toepassen. Of andersom, wat je van ons nog nodig hebt om het te kunnen toepassen. En dan kunnen we daarmee de bijeenkomst tegen 3:30, 4:00 afsluiten. Dan heb ik volgens mij alles gezegd. En dan wil ik Martijn vragen om ons mee te nemen in zijn avontuur op het vechtdal. Dankjewel, Wout. Jullie zien jezelf hier denk ik ook nog eventjes. Wout, ik gebruik jou even als referentiepunt. Zie je de presentatie zo goed? Geluid aan. Sorry, ik zie de presentatie inderdaad in beeld. En ik hoor jou. Ja. Hartstikke mooi. Mijn naam is Martijn Horst. Ik ben specialist erfgoed bij Landschap Overijssel. En wij hebben vanuit onze erfgoedvisie hebben wij een methodiek ontwikkeld. Die heet Dorpslandschappen en Tijdsvensters om de gelaagdheid, onze complexe gelaagdheid van het landschap eenvoudig over te brengen. Nou, dat hebben we hier ook voor gedaan en ik hoop jullie daar zo meteen mee te inspireren. We noemen het de vechtdalbiografie. En wat we daar eigenlijk doen is het volgende.
is, we kijken als we naar landschap overij of naar provincie Overijssel kijken, dan hebben we 7 natuurlijke landschappen. En dat zijn landschappen als stuwwallandschap, rivierenlandschap, dekzandlandschap, veenlandschap. En bij elk van die 7 landschappen zetten wij een matrix neer. En in zo'n matrix kun je heel beknopt zien hoe het landschap tussen 500 en 2000 ongeveer gevormd is. En nou, om hier even met het stuwwallandschap te beginnen. Je ziet rond 800-900 na Christus beginnen onze dorpen. Er komen heidevelden, er komt stuifzand op een gegeven moment in als je de heidevelden maar genoeg gebruikt. Op een gegeven moment wordt het weer omgezet en zie je vaak rond 1850, 1900 worden de heidevelden weer stuifzand. En als je ongeveer op die lijn van 2000 gaat staan, dan zie je het huidige landschap en kun je ook zien van hey, we hebben nu nog een klein gedeelte heidevelden over. Het is oorspronkelijk veel groter geweest. Die landgoederen zitten er nog wel in, die naaldbossen ook. En zo hebben we voor elk van het landschap zo'n matrix gemaakt. Zometeen komen we er nog wel wat meer tegen. En daar overheen leggen we tijdsvensters. En die tijdsvensters, je kunt er heel veel maken. Wij maken er 3 om het vaak nog even behapbaar te houden. En dat doen we op deze manier. Tijdsvenster 1 is het tijdsvenster van het natuurlijk landschap en de prehistorische bewoning. Loopt ongeveer tot 800 na Christus zo'n beetje. We rekken dat prehistorie ietsje op. Daar begint eigenlijk de periode dat onze huidige dorpen ontstaan, dat onze huidige namen van dorpen ook ontstaan. En dat noemen we dan het middeleeuwse dorpslandschap. En dan kijken we naar alle elementen die daar dan bij horen. In de tijdsvenster 3 zit het moderne landschap. Dat begint vaak rond 1850, 1900 na Christus. En daar zitten bijvoorbeeld de ruilverkavelingen in, maar ook bijvoorbeeld de heideontginningsbossen. En ook daar kijken we naar al die elementen. Als je die 3 tijdsvensters op elkaar legt, ja, dan heb je eigenlijk het huidige landschap met ook alles erbij wat verdwenen is. En je zou ook daarmee nog in de toekomst kunnen kijken. Dus je zou kunnen zeggen van, hé, maar als wij nou deze 3 tijdsvensters hebben, als we naar de komende 20, 30, 40 jaar kijken, wat willen we met ons landschap, dan krijg je eigenlijk tijdsvenster 4. Zover gaan we hier niet vandaag, maar dat geeft een beetje het concept weer waar we in denken. En wat we hier nog speciaal bij doen is dat we bij het tweede tijdsvenster gaan kijken van, maar hoe zitten dan die dorpen precies in elkaar die daar ontstaan? Die krijgen namelijk op een gegeven moment een vrij harde begrenzing tussen het ene dorp en het andere dorp. En dan moet je niet aan de bebouwde kombotjes denken zoals we nu hebben, hè? Want nu rij je over de weg en dan mag je 50 of 80 en dan ga je het dorp in of uit. Nou, eigenlijk moet je dan breder denken van, waar liggen dan die oude grenzen van het middeleeuwse dorpslandschap? Nou, die hebben we ook voor het Vegdal allemaal in kaart gebracht. En er is natuurlijk al heel veel, hè? Dit is bijvoorbeeld een voorbeeldje, die cultuurhistorische atlas van de Vecht. Een prachtig boek, heel veel informatie daarin. Dus de opdracht aan ons was ook van, probeer het nieuw te framen, maar probeer niet bijvoorbeeld zo'n heel boek opnieuw te schrijven. Nou, daar ben ik het natuurlijk helemaal hartelijk mee eens. Maar we hebben ook de opdracht meegekregen, kijk eens, kun jij logisch nadenken over hoe zit nou die Vecht in elkaar? Waar begint die, waar eindigt die? Dan hoef je niet helemaal Duitsland in, maar kun je nou ook voor Nederland vertellen van, wat zijn nou logische zones met een bovenloop, een middenloop, een benedenloop? En kun je dan, als je dat hebt gedaan, het is ook helemaal schematisch, maar kun je dan ook nadenken van, wat voor referentiebeelden horen daar dan bij? Dus als jij het hebt over het natuurlijke landschap van de benedenloop, wat moeten wij ons daar dan bij voorstellen? Kun je handen en voeten geven aan die halfnatuurlijke laaglandrivier waar we het vaak over hebben? Dat wil ik graag even met jullie doorlopen. We beginnen bij tijdsvenster 1. En er horen dit soort kaartjes bij. We noemen dit paleogeografische kaarten. Jullie mogen de term meteen weer vergeten. Maar wat je hier zo heel mooi ziet, is die Vecht die stroomt. Er zijn stuwwallen, die zie je hier in het donkergeel. Je ziet hier in het lichtgeel, zie je de dekzand wat er ooit is overheen gelegd. En je ziet hier al een Vecht stromen. En die heeft eigenlijk een soort van oerdal. Die zit eigenlijk tussen de stuwwallen, die hoge opgestuwde gronden van Drenthe. En de stuwwallen eigenlijk die in Overijssel zijn neergelegd, zit die in. En dat noemen we het oerdal van de Vecht. En die is eigenlijk vrij breed. Als je namelijk uitzoomt, dan zie je, het is een uitgezoomde kaartje, dan zie je eigenlijk doordat de zeespiegel veel lager ligt, ligt die monding ook veel verder. En die monding die ligt niet, zoals wij nu vaak denken, hè, bij Zwolle, daar waar die Zwarte Watering gaat. Nee, die monding die ligt helemaal bij Noord-Holland.
Dus dat is ook een heel ander systeem wat daarin zit. Dat is een soort van vlechtend rivieren systeem wat daarin ligt. Vaak ook nog met relatief weinig begroeiing. En dat is eigenlijk de basis van de Vecht. En onze huidige Vecht stroomt dus in het zuiden van deze, ja, van het oerdal, zou je kunnen zeggen. Maar op een gegeven moment gaat die zeespiegel stijgen en dan verandert ons landschap ook. En dan praat ik nog steeds over vrij ver verleden. Hè. We hebben het dan ongeveer over 4000 jaar voor Christus. Dus zeg maar zo'n 6000 jaar geleden. En doordat die zeespiegel stijgt, zie je dat er op lage plekken, dat daar de plantenresten niet meer kunnen verteren. En als je dat maar lang genoeg doet, dan krijg je vanzelf, en ga je op een gegeven moment, je gaat van rietveen naar, meer naar hoogveen. En je gaat eigenlijk van een grondwatergevoed veensysteem ga je naar een regenwatergevoed systeem. En dat lijkt niet een essentieel verschil, maar het grote verschil daarbij is dat een regenwatergevoed systeem zichzelf in stand kan houden. Er zit namelijk een plantje, veenmosveen, en dat kan groeien zonder dat hij in contact staat met de grond, met grondwater. En dat kan vrij groot worden, worden veenkoepels. Nou, en als we dan even verder kijken, zie je 1000 jaar later dat dat zich uitgebreidde. Die grondwater, die zeespiegel die stijgt nog steeds. Het was steeds natter en natter. En dat mos, dat veenmos, dat kan gaan groeien. En dat zijn vrij grote koepels. Je moet koepels voorstellen van nou, wel 5, 6 kilometer in doorsnede. We kunnen ons nu er eigenlijk bijna niks meer bij voorstellen. Maar die hebben dus in het Vechtdal op een hele grote vlakte hebben die gelegen. En daar wonen ook mensen in. En logischerwijs, als je kijkt naar waar die mensen kunnen wonen, dan zitten die, nou ja, zeg maar 3000 voor Christus, zitten die nog vrij breed van Zwolle tot en met Hardenberg. Dat is een zone waar dat veen niet is en waar je wel goed kunt akkeren, waar je gebruik kunt maken van, van het lage gelegen rivierdal. Je kunt daar jagen, je kunt daar je water vandaan halen. Je zit op die hogere dekstandkopjes, zie je iets beter. Hè, dan kun je je akkers en je boerderijen neerzetten. En nou ja, een kilometer verder heb je pas het veen. Maar dat verandert vrij snel. Dit hele systeem gaat gewoon door. En je ziet eigenlijk dat veen steeds verder oprukt. En dat veen kan op een gegeven moment ook, doordat het regenwater gevoed is, kan het ook over de dekstandkopjes heen groeien. Nou, dat zie je hier dus ook gebeuren. En eigenlijk als je er naar kijkt, we kijken dan de vechtbreedte. Het begint eigenlijk bij Gramsbergen. En voor de biografie stopt die niet op het moment dat de Vecht in het Zwarte Water komt. Het Zwarte Water is pas van een late periode. Eigenlijk stopt die pas op het moment dat hij hier zo in het grote Almere komt, het grote veengebied, de voorloper van de Zuiderzee. En daar komt hij ongeveer bij Genemuiden, komt hij daar, watert hij daar uit. En dan komt hij dus door dat enorme grote veengebied heen. Als mens kun je daar wel met de boot komen, maar je kunt er eigenlijk niet wonen. En je ziet dat het leefgebied, dat prehistorische leefgebied, dat wordt eigenlijk behoorlijk gekanaliseerd tussen Gramsbergen en Dalfsen. Als je het hebt over zones, en je hebt het over hoe kun je nou de Vecht soneren, dan is die prehistorische zone, zou je eigenlijk kunnen zeggen van, die zit hier, hè? We hebben een deelgebied A, dat is nat, dat is veen, dat is laag, dat is de zone tussen Genemuiden en Dalfsen. Het hoort bij het hele grote veengebied Almere, daar zitten wel wat hogere kopjes nog in, vooral bij Zwolle, waar het veen niet over de zand is heen gegroeid. Daar kun je nog wat bewoning verwachten, maar voor de rest is het daar leeg, boomloos. En aan de andere kant hebben we zone B. En dat is eigenlijk een vrij druk bevolkt gebied. Heel veel grafheuvels, al die rondjes die je daar ziet, dat zijn allemaal grafheuvels die uit die periode komen, zeg maar tussen 3000 voor Christus en onze jaartelling. En heel veel nederzettingen. Het is een heel druk bevolkt gebied geweest. Het is eigenlijk een soort van prehistorisch landschap wat onder onze voeten ligt, maar waar wij, als we nu naar het landschap kijken, heel weinig van weten. We noemen het in een ander project bij Landschap Overijssel, noemen we het ook wel eens onze buren uit de prehistorie. En dat is het eigenlijk ook. Ze zijn heel dichtbij, ruimtelijk gezien. In de tijd zijn ze heel ver weg en eigenlijk weten we er heel weinig van. Dus een van de zes prehistorische zones in Overijssel, waarvan we zien van, hé, daar is heel veel activiteit geweest, maar we weten er relatief weinig van. Je kunt bij Dalfs ook zien, daar lijkt heel veel te zitten. En dat heeft met name te maken omdat er ook meer is opgegraven. Een tijdje geleden, ik denk een jaar of 3, 4 misschien geleden alweer, is daar in het oosten van Dalfsen,
is daar een grote opgraving geweest. En er zijn eigenlijk ook een beetje de geschiedenisboeken van Nederland zijn daar geschreven met hoe wij over de prehistorie nadenken. Een heel fascinerend landschap. En er gebeurt nog iets anders bij. Ik heb zometeen daar ook wat plaatjes bij. Maar er gebeurt ook nog iets anders bij. En dat gebeurt op een gegeven moment als dat hele grote veengebied, het Almere, steeds meer invloed krijgt van de zee. Dan ontstaat daar de Zuiderzee. En die Zuiderzee die krijgt bij harde stormen, noordwesten stormen, heeft die invloed op dat veengebied wat tussen Dalfsen en tussen Geenemuiden ligt. En dat zie je hier eigenlijk gebeuren. Je ziet dat daar een soort van slenk ontstaat. En dat kun je tot op de dag van vandaag kun je dat nog zien. Ik zal jullie dat straks ook uitleggen. En die slenk die daar ontstaat, dat is dus een mengelmoes tussen veen, tussen rivierwater wat de Vecht laat wegstromen, en tussen brakwater wat uit de Zuiderzee komt. En je kunt je voorstellen met een noordwestenstorm, het gaat stuwen op de Zuiderzee. Dat gaat het veengebied in met die slenk. Het rivierwater kan niet meer weg, gaat ook stuwen. Dus je krijgt twee kanten dan op water. Dat heeft een hele bijzondere neerslag op het landschap wat wij hebben. En daar horen dus plaatjes bij. Nou, dit is het veenmosveen waar ik het net over had. Hier zie je ook nog een enorme vol pollen ertussen zitten. Maar het is eigenlijk één grote boomloze spons. En je kunt je het bijna niet meer voorstellen, maar als je het hebt over de Vecht en zijn omgeving, we hebben dus kilometers lang van dit soort landschappen gehad. Boomloze, natte sponsen waar je eigenlijk als mens niet in kwam. Nou, zo'n slenk is een beetje de vraag van hoe heeft dat er dan uitgezien? Ja, dit is een klein stukje nog van de mannenslenk in Friesland. En dan krijg je toch een beetje een idee bij van hoe slingert dan zo'n slenk vanuit de Zuiderzee dat veengebied in. En er zijn nog best wel veel aardkundige relicten die daarbij horen. Deze kaarten hebben we straks ook allemaal voor jullie, hoor. Dus daar zijn ze ook soms wat beter uitgetekend, dus dan kun je nog iets mooier zien. Maar als je kijkt, zeg maar tussen Geenemuiden en Zwolle, wat daar nog in zit, je hebt er nog heel veel van die mooie oude rivierduinen die erin zitten. Maar wat er ook nog in zit, er zijn maar weinig mensen die dat weten, is, je hebt er nog heel veel van die oude veenkreken. Het veen is weg, maar de veenkreken die zijn er nog. En die noemen we tegenwoordig darieten. En je ziet ze inderdaad allemaal zo afstromen richting de, ja, dit heet daar tegenwoordig het Zwarte Water. Ik wil toch eigenwijs eigenlijk toch wel benoemen dat we dat misschien nog steeds de Vecht moeten noemen. Die rieten die gaan er naartoe en die liggen daar dus nog steeds in het landschap. En wat er tevens ook nog liggen zijn allemaal oude meanders. Nou, die kennen we van verderop bij de Vecht natuurlijk ook. Dus rivierduinen, de Agnietenberg is ook een rivierduin. Nou, dan moet je aan dit soort elementen denken. Dit is een van die oude veenkreken die er nog in ligt. Geen veen meer, maar de kreek is er nog wel. En ook op die overgang met veen moet de bewoning zijn geweest. Hoe dat er precies uit is gezien, dat weten we niet. Het nadeel is vaak ook, hè, doordat het ontgonnen is, vergaat het en dan heb je geen sporen meer waarbij je het op kunt reconstrueren. Maar ik denk zelf, je moet dan ongeveer aan dit soort buurtschappen denken die in de prehistorie daar gelegen hebben, in dat tijdsvenster 1. Als we dan naar die andere kant gaan, hè, dat is opvallend, daar is dus minder veen langs de Vecht. En die meandert dan zonder dijken. En dan krijg je dit soort landschappen, dit soort grote brede landschappen, met veel zandbanken die erin zitten, maar ook wel met doodhout wat er dan bijvoorbeeld in ligt. Stilstaand water ook, hè. En nu is het vaak afvoeren, afvoeren, afvoeren. Maar in die periode veel stilstaand water. Ja, en je kunt het nu al wel beleven. Nou, ik heb het er nog bij gezet. Dit zijn de referentiebeelden van de IJssel bij Fortmond. Dan krijg je een beetje idee van hoe de Vecht in die periode stroomde. En je kunt dat soms nog wel terugzien op oude aanzichtkaarten. Hier zie je er bijvoorbeeld nog eentje. Wat zo'n rivier namelijk doet is, hij slingert door het landschap. En dat is geen statisch iets, dat is heel dynamisch. Want wat hij namelijk doet, hij eet aan de buitenkant eet hij het zand op. En dat kun je hier heel mooi zien, hè. Dit is een aanzichtkaart bij Ommen. De steile oever heet het volgens mij ook. Nou, dat kan wel kloppen. En dat komt niet anders doordat hij aan de buitenkant dat zand opeet. En hij zet het aan de binnenkant, zet hij het weer af. En als hij het aan de binnenkant afzet, dan krijg je allemaal kleine laagjes aan de binnenkant. En het heeft ermee te maken dat de stroomsnelheid aan de buitenkant heel hoog is. En aan de binnenkant van de bocht relatief laag. Dus als het relatief laag is, kan daar zand en kleideeltjes
bezinken. En al die kleine laagjes die hij laat bezinken, dat worden, we noemen dat kronkelwaarden. Is een term die je mag vergeten. Maar je hebt ze nog steeds namelijk. En de bekendste is wel het Jönne Kuhland. Dat is bijvoorbeeld zo'n kronkelwaard. En er liggen nog veel meer van dat soort kronkelwaarden langs de Vecht. Maar wat je ook ziet is heel veel oude meanders. Nou, daar zijn jullie ongetwijfeld ook mee bekend. En we zien daar ook best wel veel stuifzanden. Dat is ook een aardkundig iets. Die komen eigenlijk uit een iets latere periode, maar ik benoem ze hier toch eventjes. En die zijn vaak ontstaan doordat wij de heidevelden zover hebben afgeschraapt, geplacht en gedaan. En dan krijg je zandverstuiving. Maar die liggen ook heel veel langs de Vecht. Dus er is wel een verschil met de rivierduinen, die zijn een stukje ouder. Nou, zo gaat het eigenlijk helemaal door. Hè? Er zitten ook landduinen bijvoorbeeld in. Hè? Bij Rezen heb je nog zo'n mooi landduin liggen. Maar ook het Engelandse Bos, ten noorden van Hardenberg, is ook zo'n prachtige landduin die daar nog in ligt. En die landduinen die zijn dan ontstaan door heel veel wind. En die krijgen dan vaak krijgen die zo'n bijna een soort van paraboolachtig iets, wat je er hier zo in ziet zitten. Dit is zo'n kronkelwaarde. Jönne Kuhland is er eentje. Ik heb hier een ander referentiebeeld ook. Hè. Dit is de kronkelwaarde die nu nog actief is bij de IJssel. Dit is bij Zalk. En je ziet dat je die laagjes, je ziet ze hier iets, zie je ze lopen. Maar je kunt ze vrij slecht herkennen. Want het zijn allemaal kleine laagjes achter elkaar. En hier staat hij nog in contact met de IJssel. Dus hier gaat het proces nog steeds door. Langs de Vecht kun je ze eigenlijk nog heel mooi zien op oude luchtfoto's. Dit is een luchtfoto bij Jönne en bij Beerze. En hier zie je al die kleine kronkelwaarden die zijn afgezet. Hier zie je er ook nog een aantal. Ik vind dit zelf een hele prachtige foto. Maar wat je namelijk ziet, dit is de kanalisatie van de Vecht. Dat begint pas rond 1900 zo'n beetje. Maar hier zie je eigenlijk nog heel mooi liggen dat het hele systeempje wat ik net vertelde, dat heeft heel lang heeft dat in het systeem gezeten. Je kunt het nu nog steeds zien met sommige delen zijn heel laag, andere delen zijn wat hoger. Dat zie je dus prachtig terug met al die kronkelwaarden. Als je de oude luchtfoto's van de jaren 30 zou opvragen van de hele Vecht, dan krijg je een prachtig beeld van hoe het voor de kanalisatie met dat natuurlijke landschap in elkaar zat. Daar horen bij die kant van de Vecht, hè, dus zeg maar tussen Dalfsen en tussen Gramsbergen, hoort ook een heel ander bewoningspatroon. Dit is een reconstructie uit Ede, maar dit zou je ook hier wel bij ons kunnen verwachten langs de Vecht. En dan krijg je eigenlijk dit soort boerderijen die daarbij horen. Het zijn vrij grote boerderijen, vaak wel 30 meter in lengte en soms wel 8, 9, 10 meter in breedte. En er horen allemaal kleine akkertjes bij. En die kleine akkertjes, ja, die vind je soms nog terug. Op de Lemelenberg hebben we bijvoorbeeld een akkercomplex die we daar terug hebben gevonden. Dat wordt uitgebreid. Dus je ziet een akkertje, een akkertje, een akkertje, hier weer een akkertje. En op een gegeven moment halen ze hier de bos eraf, wordt weer een akkertje. Die boerderij vervalt. Dan denken ze, we zetten de boerderij ergens anders op. Hè. Dus dan wordt ook die boerderij weer een onderdeel van een akkertje. En zo verschuift het hele landschap zich door de honderden jaren heen. Dit kun je in dat deelgebied B kun je dit soort bewoning overal eigenlijk wel verwachten. Het probleem is alleen, als je niet graaft, vind je het niet terug natuurlijk. Dus zolang we niet graven, weten we er relatief weinig vanaf. Je krijgt wel een mooi beeld bij hoe dat erbij zit. En wat we wel weten, wat we wel bovengronds kunnen zien, is vaak heel veel van die grafheuvels. Nou, ik had net al een plaatje met die grafheuvels. En dat ziet er dan ongeveer zo uit. We weten uit pollenanalyses dat het landschap al vrij open is. Er zijn dus al dan heidevelden. En vaak liggen nu die grafheuvels verscholen in bos. Maar oorspronkelijk waren ze dus heel open en lagen ze op hogere plekken. Waardoor je als samenleving, als je zeg maar op pad ging, of je keek zeg maar vanuit je buurtschap, had je altijd contact op die hogere delen met de grafheuvels. Het waren bijna een soort van bakens in het landschap. Er lag vaak een greppeltje omheen. En we weten nu ook uit opgravingen, en dat is met name in Noordoost-Twente, maar dat zal hier langs de Vecht niet anders zijn geweest, is dat er ook heel vaak palen allees om stonden, palen kransen. En dan vanaf de weg stond er dan heel mooi een palen allee naartoe. En die palen allee,
Die zorgt er dan voor dat je, ik noem het altijd een beetje het Stonehenge idee, maar dan wat minder zeg maar met die mooie grote stenen, maar dan met houten palen. En dus je krijgt helemaal een soort van ja, religieus landschap wat daar wordt neergelegd. Eigenlijk dat landschap kun je op dit moment nergens ervaren zoals het destijds is geweest. We hebben in Noord-Oost-Twente het dus wel, we hebben het ook wel op de Borkelt. Op de Veluwe heb je het ook wel, maar eigenlijk ja, ook langs het Vechtdal kun je niet echt weer nou ja, dat terugvinden hoe dat geweest moet zijn. We hebben een kaart bijgemaakt, die is natuurlijk voor jullie beschikbaar, dus ik heb er ook tekst bij gezet. En wat je hier zo ziet is nou ja, die deelgebieden die erin zitten. Deelgebied A en deelgebied B. Het moeras met Almere invloed en wat je daar dan voor referentiebeelden bij hebt. Maar ook de middenloop, noemen we het maar eventjes. En wat voor referentiebeelden daar dan bij horen. En dan krijgen we, er komen ongeveer rond nou ja, 700, 800 na Christus. Het idee was altijd dat er, nou ja, zeg maar nadat de Romeinen weg zijn, die zitten helemaal niet bij ons in de buurt, hè, die zitten beneden de Rijn, maar dat dan die grote volksverhuizingen komen en dat dan een paar honderd jaar lang, dat er dan weinig bewoning is in Nederland. Maar we komen er eigenlijk steeds meer achter dat we die bewoning vaak gemist hebben, waardoor we denken dat die er niet was. En eigenlijk zien ze in Overijssel, en met name ook in het Vechtdal, zien we daar eigenlijk een heel ander patroon. Eigenlijk blijft die bewoning. En is die terugloop helemaal niet zo heel groot. Maar wat we wel zien is dat... we zagen net het systeempje met die kleine akkertjes. Op een gegeven moment gaan de boeren... Die krijgen nieuwe technieken. En als ze nieuwe technieken krijgen... dan gaan ze ook over op een ander systeempje. En dat betekent dat ze die landbouwgronden aan elkaar gaan leggen. Dat ze ook andere gronden pakken. Dat ze heel vaak op de grotere essen uitkomen. En dat begint ongeveer rond 700, 800 na Christus. Dat is heel leuk om doorheen te lopen. Want dan krijg je dus een heel ander systeem bovenop de prehistorische landschap wat ik net liet zien. Wat er wel is, is dat veengebied er nog steeds ligt. Want zolang je daar niks aan doet, dan blijft het natuurlijk liggen. Nou, dat zie je nog wel terug in de bewoning. En op een gegeven moment gaan we daarmee aan de gang. En we gaan het veen ontginnen. De invloed van die Zuiderzee wordt steeds groter. Hè. Op een gegeven moment komt het helemaal door tot Dalfsen. Wij leggen daar eigenlijk een heel nieuw systeem op. En dat is het systeem wat wij nu nog in het landschap heel goed terug kunnen zien. Eigenlijk zitten er drie soorten landschappen in het Vechtdal. Dus aan de ene kant is dat het dekzandlandschap. Dan krijgen we die hoevenzwermen en esdorpen. Heidevelden erbij, maar ook op die laaggelegen stukken weide- en hooilanden. Daar zit ook dat stuifzand. Hè? Nou ja, we hadden het net over Beerzen en over Jönne. Enorm grote stuifzandgebieden wat daar geweest is. Maar er zit ook veel meer dat rivierenlandschap bij. Met de uiterwaarden, ook met die weide- en hooilanden. Ooi- en broekbossen die er nog zijn geweest. En het grote hoogveenlandschap ligt er dus ook. Het ligt iets verder van de Vecht zelf af. Vooral in deelgebied B. Maar wat je daar ziet is veel hoogveen. Nog geen grootschalige ontginningen. Eigenlijk wordt het, we noemen dat randveen. Dat randveen wordt gebruikt om wat turf te steken. Om boekweit te verbouwen. Dat soort dingen. Maar het is niet allemaal heel grootschalig. Interessant om te zien is... Die mensen die langs de Vecht wonen, die zien niet alleen het gebied rondom de Vecht tot hun eigendom, maar die gaan een veel groter gebied claimen. En dat zie je hier zo. Dit is op zich een bekend plaatje, die zit ook in die landschapsbiografie van de Vecht. Die cultuurhistorische atlas. Maar wat je hier zo ziet, ik vind het zelf heel intrigerend, is... en dan beginnen we even hier aan deze kant. Je ziet hier heel mooi vanaf de Vecht allemaal rechte lijnen naar achteren. Of je nou bij Leuzen, Vassen, Ommen of Stegeren of Diffelen of Rezen bent. Nou ja, dat gaat eigenlijk helemaal ook weer door tot aan de Duitse grens. Allemaal rechte lijnen dat veen in. En wat fascinerend daaraan is ze hebben dus blijkbaar rond 1000, 1100, 1200 na Christus hebben ze daar gestaan. En hebben ze gezegd, we trekken hier een lange lijn. We slaan palen in dat veen. En ze noemden dat destijds ook het afpalen van bezit. Dus ze sloegen er letterlijk palen in.
En alles aan de rechterkant hoort bij jullie en alles aan de linkerkant hoort bij ons, of andersom. En dan is het prachtig om te zien dat je vooral aan de noordkant van de Vecht, dat je al die lange dorpslandschappen krijgt. En dat hoorde dus allemaal bij die dorpjes die langs de Vecht zaten. Aan de zuidkant is dat een stuk minder. Dan hebben ze veel meer druk op die grondgebieden. Hè? Want die veengebieden zijn er niet zo groot en zijn die dorpjes ook veel kleiner. Rechteren, Hessen, Vilsteren, nou ja, en zo verder en zo verder. Veel kleiner dus. En hier zie je eigenlijk weer dat ze iets groter kunnen worden. Omdat die veengebieden, die woeste gronden, zijn daar ook groter. Hier aan de andere kant zie je juist dat het ook heel klein blijft. Hè? Dus bij tussen Genemuiden en Dalfsen blijven ook die dorpjes relatief klein. En dat heeft er eigenlijk mee te maken omdat die toch ingeklemd zitten in die andere grotere gebieden. Het is, nou ja, hè, dus probeer wat breder te kijken dan de bebouwde kombotjes. En je ziet een heel ander landschap, zie je in één keer naar voren komen voor je eigen dorp. Nou, dus die kaart die we al hadden. En mensen reageren daarop. En als je niet de landbouwtechnieken hebt zoals wij op dit moment hebben. En je hebt eigenlijk, even kort op de bocht, je hebt een simpele ploeg, een paar schapen. En je bent niet in staat, zeg maar, om enorm veel sloten te graven. Dan ben je heel afhankelijk van de ondergrond wat je kunt doen met je land. Nou, en dat zie je hier eigenlijk heel mooi gebeuren, hè. Hier zie je die inbraak, hè, die slenk die we net zagen, vanaf Genemuiden tot en met Dalfsen. En hier zie je dus volledige overstromingen. Elk jaar weer, een paar keer soms wel, van dat veengebied. En als je dat maar vaak genoeg doet, dan krijg je elke keer een klein laagje klei daarop. En dat kleine laagje klei is heel vruchtbaar. En op een gegeven moment is dat kleine laagje klei wordt 10 centimeter, 20 centimeter, 30 centimeter. En dan heb je een hele mooie voedingsbodem voor hooilanden. En dat zie je dus tussen Genemuiden en Dalfsen zie je dat heel erg gebeuren. Door die inbraak van die Zuiderzee is dat een perfecte voedingsbodem voor hooilanden. Grootschalige hooilanden. Verderop, zeg maar vanaf Dalfsen, is die Zuiderzee-invloed er niet. Is die opstuwing er niet, is die overstroming veel minder. En dan heb je wel hooilanden, maar die zijn allemaal laag gelegen langs de Vecht. Dus dit hele gebied heeft ook hooilanden. Maar heel kleinschalig. En wat eigenlijk daar nog, wat daar heel erg in zit, is, en dat zie je hier in het paars, dat het veengebied nog heel erg aanwezig is. En dat zie je soms met deze kleur paars, dan is het echt nog veen, deze kleur paars ook. Maar heel vaak wordt dat al gebruikt als weidegrond, en dan worden het velden genoemd. Wat je ook ziet is, dat zie je hier zo bij Sezen, bij Junnen, bij Beersen, maar ook bij Diffelen, zie je dat die veengebieden die daar op die grootschalige dekzandgrondjes gronden liggen, dat die gaan verstuiven. En ik weet niet of ik het helemaal goed zei, maar ik bedoel die heidevelden die op die dekzandgronden liggen, die gaan verstuiven. En dan krijg je dus enorm grote stuifzandgebieden. Ja, en dat is natuurlijk als je daar je akkers hebt niet heel prettig. Dus daar moet je iets aan doen. Dat zullen we zo nog ook wel iets zien. Maar je krijgt, denk ik, als je naar dit palet kijkt met kleuren, krijg je al een heel goed idee van, die ondergrond bepaalt dus heel erg wat je ermee kunt. Als je dan op die manier kijkt, dan heb je eigenlijk ook weer twee deelgebieden. Dat liggen dus net iets anders. Je hebt hierbij van Genemuiden naar, bij de dichte buurschapje Emmen, bij Dalfsen, tot daar rijdt, zeg maar, die invloed van die Zuiderzee. Dan heb je dat hele grote stuk tussen Emmen en tussen, nou, zeg maar eventjes, Gramsbergen. En daar heb je dat het veen vrij dominant is. En dan krijg je eigenlijk van Gramsbergen de Duitse grens over. Dan krijg je dat het veen minder dominant wordt en dat de dekzandgronden weer meer aanwezig zijn. Dat is eigenlijk een derde deelgebied wat daarin zit. Die dorpsgrenzen die zijn nog steeds aanwezig. En ik ben benieuwd of jullie ze zelf kunnen herkennen. We hebben ze hier op kaart gezet welke er nog herkenbaar zijn. Dat kan van alles zijn, hè? Dat kunnen paden zijn, kades kunnen dat zijn. Dat kan een wal zijn, of soms is er een sloot gelegd op zo'n grens of een weg. Maar je kunt dus nog steeds die oude dorpsgrenzen terugvinden. En daar horen ook allemaal veldnamen bij. Die hebben we ook op kaart gezet. Ik zit even te kijken. Ja, hier hebben we nog iets groter. Het leuke is...
Je kunt ze bundelen en dan, als je ze bundelt, dan zullen we zo meteen even doen. Dan zie je daar een patroontje in ontstaan. Maar het is heel mooi om te zien dat al die kleine gebiedjes allemaal een veldnaam krijgen. Kijk, hier hebben we ze gebundeld. En dan zie je eigenlijk prachtig dat in die periode, dat als je in Genemuiden begint, daar hebben we het vaak over de maten. Maten en slagen, maar ook broeken. Dat zijn synoniemen voor hooilanden. En dat vind je daar dus enorm terug. En wat dat ook heel mooi is, is eigenlijk is alles wat daar, zeg maar, na het opwerpen van de dijken, wordt allemaal buitenlanden genoemd. Dus je hebt al die kleine dorpjes hebben allemaal een eigen buitenland. Als je dan eens verder gaat, dan komt bij Dallissen een stukje Kampen. Dat wordt het niet als hooiland gebruikt, maar wordt het als akker in gebruik genomen. Weer iets verder heb je het over de velden. Vaak helemaal in het bovenste zit het veen nog. En dan heb je het veen. Bij Gramsbergen heb je de slagen. Nou, en zo verder en zo verder. Maar je ziet daar een patroontje. Met name in dit gebied. Dicht bij de rivier heb je de uiterwaarden. Dan komen de essen. Dan komen de velden. En dan komt het veen. En elk dorpje heeft eigenlijk zo zijn eigen opbouw. En dat is prachtig om te zien. Dat heb je hier zo ook. Je hebt hier, Genne is hier bijvoorbeeld het voorbeelddorpje. Het begint daar met de Gennige buitenlanden. En dan krijg je de Gennige kampen. Dan krijg je de Gennige weilanden. En dan krijg je de Gennige hooilanden. En het Gennige broek. Nou, en je kunt elk dorpje kun je zo uittekenen. Ze hebben allemaal hetzelfde systeempje. Als je dan kijkt naar voorbeelden van die... Van die periodes en van die ruimtelijke indeling. Nou, dan is dit eigenlijk ook, dit is allemaal een hele mooie, hè? Dit is die monding van de Vecht in het Zwarte Water. Hier rechts zie je het Zwarte Water. En dat Zwarte Water komt eigenlijk pas heel laat opzetten. Dat is vaak iets wat we niet weten. Er moet ongetwijfeld een afvoeringstroompje al zijn geweest vanaf Zwolle richting de Vecht. Maar pas op het moment dat rond 1300-1400 de Sallandse weteringen worden gegraven. Dus het is helemaal vanaf Deventer en iets verder gaat het richting Olst en Bijen. Dat is natuurlijk iets verder van het Vechtdal af. Maar het heeft wel invloed op het Vechtdal. Want op het moment dat daar de Sallandse weteringen worden gegraven, wordt de afvoer van water wordt daar veel groter. En dat wordt allemaal aangezakt op dat kleine stroompje. En dan wordt het Zwarte Water ook in één keer heel groot. Dus... ja, waar de Vecht zeg maar al 8.000, 9.000 jaar oud is, is dat Zwarte Water eigenlijk nog maar, zoals we het nu kennen, nou ja, 600, 700 jaar oud. Dus er zit wel een groot verschil in. En er horen allemaal buitenlanden bij. Dit zijn de buitenlanden bij Lange Holte. En de landtong die daarbij zit. Nou ja, knotwilligen er langs. Dit beeldje is heel idyllisch. En door die overstroming heb je hier bijvoorbeeld ook dat je hier die koekensbloemhooilanden hebt. Een ander ding in het deelgebied tussen Genemuiden en Dallissen is dat daar heel veel dijken zijn opgeworpen. Vrij grote dijken, hoge dijken, omdat die invloed van die Zuiderzeeën was en je die stuwing van het rivierwater krijgt. Hoge dijken, en dat betekent ook dat je daar dijkdorpen krijgt. Die heb je eigenlijk niet aan de andere kant van de Vecht. Dit is bijvoorbeeld bij Haast, dat is ook zo'n mooi dijkdorp wat daarin zit. En dat zijn die kievitsbloemhooilanden waar ik het net over had. En die kievitsbloemhooilanden vind je dus wel vanaf Zwolle richting Genemuiden. Maar die vind je dus, je zult ze niet vinden veel verder boven strooms. Dan vind je veel meer de vechtanje, die we straks ook nog wel eventjes tegenkomen. Dus zo bepaalt eigenlijk de invloed van die Zuiderzee ook wat er groeit en bloeit. Nou, dan kijken we even naar deelgebied B. En dat is een heel ander cultuurlandschap. Er zijn veel minder dijken nodig. Vaak ontbreken ook volledig de dijken. En zijn het die hogere zandgronden die ervoor zorgen dat de Vecht in ieder geval behapbaar blijft overstromen. En worden er af en toe wat lage kaders aangelegd. Maar er zit een heel ander landschap. En ja, dat is eigenlijk dit. Het is een heel kleinschalig landschap. Kleinschalig cultuurlandschap. Ja, wat mij altijd opvalt is, het is altijd een beetje onduidelijk wat waar begint en wat waar eindigt. Dan zie je met die akker nog wel, maar dan krijg je iets van een graslandje. Dan krijg je toch een karrespoor wat daarbij hoort. Maar grasland gaat er eigenlijk ook in door. Het is eigenlijk een soort van organisch gegroeid landschap. Wat meebeweegt op het micro-relief wat er is. Je krijgt daar ook die mooie boerderijen met die vlegwanden, grote hooibergen erbij.
En nou ja, dit is denk ik ook een landschap wat jullie allemaal bekend voor zou komen. Hier zie je dat ook nog heel erg, hè? Het is dat er een hekje staat, maar anders dan ben je eigenlijk een beetje kwijt van waar begint nou het grasland en waar eindigt het nou? En hoe zit het nou met de weg? En je kunt je voorstellen dat, nou ja, als je zo'n landschap hebt, dat er heel veel ruimte is voor biodiversiteit ook, hè? Als je het niet helemaal aanharkt, dan krijg je heel veel van die overgangetjes waar juist heel veel soorten in gaan zitten. Nou ja, en de essen waren in gebruik, zoals hier in Beersen. Nou ja, hè, mooi met al die schoven die er dan op staan. Het zijn ook allemaal kleine akkertjes. Dat zullen we zo nog even van bovenaf zien. Je vindt ze nog steeds. Dit is Oud-Bergentheim, dat is ook zo'n prachtig voorbeeld. Ja, je ziet hier ook bollevelden achter. Die horen eigenlijk dan niet bij die periode als referentiebeeld. Maar je kunt nog steeds langs de Vecht dit soort prachtige landschappen zien. Ik denk ook dat het juist de kracht is van het Vechtdal. En waar we nu vaak één grote S zien, vaak met grasland. En dan zie je op die oude luchtfoto's zie je al die kleine akkertjes. Het is fascinerend om te zien hoeveel kleine akkertjes er naast elkaar liggen. En de een verbouwt dit en de ander verbouwt dat. En ja, het is een lappendeken van gewassen wat daarin zitten. En ik kan me ook zo voorstellen, als je daar dan zomers in de lente en zomers doorheen ging. Ja, het is een fascinatie van kleuren en geuren en soorten. Je hebt een andere beleving dan dat we op dit moment hebben. Nou, hier heb je nog meer voorbeelden van hoe klein die akkertjes die wel niet waren. En dit gaat door tot in de jaren 50, tot in de jaren 60 vaak wel. Het is nu natuurlijk totaal niet meer rendabel om dit te doen vanuit de landbouw. Maar het is wel mooi om te zien hoe dat, nou ja, honderden jaren lang met dat soort kleine akkertjes gedaan werd. Er horen ook wat referentiebeelden bij. Dit is dan de Amelkorenbloem. Dit is een referentiebeeld uit het Reesdal. Nou ja, hier heb je nog zo'n prachtig mooi soort van akker met allemaal mooie kruiden die daarbij horen. En er horen ook dit soort referentiebeelden bij. Dit is vlakbij het Jönnekulland. En dan heb je aan de oppervlakte heb je zand, maar er zit ook iets met gras. En dan groeien ook nog wat struiken. En daarachter heb je nog weer van die mierenhopen, waar dan de vechtam hier weer heel erg mooi op groeit. Er is een enorme diversiteit aan landschappen die daarin zitten. Nou, de koeien horen er natuurlijk ook bij, hè? Koelanden, heel veel koelanden die daarbij horen. Maar ook heel veel heidevelden. Die ontstaan dus met name aan de zuidkant. Dat is minder veen, veel meer zand. En we hebben daar ook nog wel mooie heidevelden, maar niet meer zo grootschalig als we ze ooit hebben gehad. Dan moet je toch wel een beetje aan dit denken. Hè? Dit is op de Leemleberg. Dat is ook dichtbij, eigenlijk ook een beetje Vechtdal. Maar het is enorm grootschalig, heel veel schapen erop. En hou je die heide wel kaal, zeg maar. En veel stuifzandvlaktes. En vooral ook aan de zuidkant. Nou, we hebben het net al eventjes over gehad. En als je maar genoeg zand hebt, dan blijft het wel stuiven. En wat hier gebeurt is op het moment dat het blijft stuiven gaan, als je je akkers wilt beschermen, dan ga je daar vaak of een omheining aanleggen, of je gaat beplanting doen. En als je maar aanvoer van zand krijgt, dan krijg je op een gegeven moment vanzelf enorm hoge landduinen, noemen we het. En hier heet het kamduinen langs de Vecht. En die kamduinen worden vrij snel heel hoog. Want je verwacht eigenlijk, dat is een heel natuurlijk landschap, maar die liggen er nog maar een jaar of 400, 500 misschien maximaal. We weten niet precies wanneer het begint. Er ligt onder ligt vaak ook nog een aantal van dat soort akkertjes. Die zijn gewoon verstoven. Ja, bij Jönne heb je een mooi voorbeeld, bij Beersen heb je een mooi voorbeeld, maar er zijn ook wel een aantal andere kamduinen ook, die daar een mooi voorbeeld van zijn. Het is vrij uniek in Nederland, dit soort kamduinen. Je kunt ze best nog wel vergelijken met de duinen langs de zee. Maar het enige andere voorbeeld wat ik zo weet in Nederland is, je hebt op de Veluwe, noemen ze de randwallen, in de oude malenbossen die daar liggen. Dan heb je hetzelfde gehad, heel veel aanvoer van zand, invang met bomen en struiken. En dan wordt het, daar is geloof ik het hoogste punt volgens mij ook iets van 25 meter. Dus dan kun je 10, 20, 25 meter aan zand kun je in een vrij korte tijd krijgen. We denken vaak aan een heel natuurlijk systeem. Nou, niks is minder waar. Dit hoort gewoon bij ons cultuurlandschap. En ze zijn nu begroeid, maar oorspronkelijk, ja, we vinden nog in oude krantenartikelen wel terug dat het echt blinkend wit zand is. En toen ik voor het eerst die luchtfoto's opvroeg, dacht ik ook van, hè, wat jammer dat het bewolkt was. Want nu zie ik een gedeelte van het landschap niet. Maar dat is geen bewolking. Dat is dat witte zand wat weerkaatst. En
nou ja, wat enorm groot en blinkend moet zijn geweest. Ten noorden van de Vecht krijg je eigenlijk nog steeds, nou, met name dit, nog steeds dat grote boomloze hoogveen wat daar dan ligt. Daar kun je ook best wel veel voorbeeldlandschappen bij bedenken. Ik ga ze niet allemaal met jullie benoemen, maar je kunt straks denk ik nog wel eens terugkijken. Hè, maar heb je een voorbeeldlandschap van zo'n buitenland, wil je dat zien? Of van een hoogveengebied, of misschien toch van stuifzand of van heide? Nou, daar zit er best wel veel in. Of van S-dorpen. We hebben ook mooie plaatjes bij je. Dit is Rezen en Oud-Bergentheim. Prachtig hoe mooi die S hier nog bolt. En hoe die oude bomen eromheen staan. Hè. Dan krijg je echt wel een idee van hoe dat er dan uitzag. Landgoederen zaten er natuurlijk in. Hè. Die komen ook in die tijd op. Den Bergen is daar een mooi voorbeeld van. Maar ook Rechteren. De Horten, iets verder. Hè. Maar van Landschap Overijssel. Onder de Vecht. Oh, ik wou zeggen, ik zit even vast. Maar... Nou, er is zo zelf de kaart voor gemaakt. Hè? Dus de kaart met de middeleeuwse dorpslandschappen. Nou, daar kun je eigenlijk helemaal mooi op terugpluizen van... Hey, hoe zit het nou voor mijn eigen dorp in elkaar? En kan ik daar nog iets van terugzien? Dan gaan we naar tijdsvenster 3. En dat begint, hè, dit organische landschap... noem ik het, gaat door tot ongeveer 1800, 1850. Dat verschilt een beetje per plaats en per landschap. Maar daar zitten we dan ongeveer, dus zeg maar 150 jaar terug. En daar krijg je eigenlijk weer een omslag in de landbouw. Kunstmest komt, we krijgen prikkeldraad, dus we hoeven niet zo heel veel meer met heggen te doen. De grote markengronden die daarbij horen, die gemeenschappelijke gronden, die worden... ontbonden, hè? Dat komt wetgeving vanuit de Rijksoverheid. Dus je ziet dat het landschap weer op de schop kan gaan. En dat zie je eigenlijk dat het begint met... kunnen we die heidevelden en die stuifzanden niet iets beter gaan gebruiken... zodat ze rendabeler zijn, want we hebben toch niet zoveel schapen meer nodig... want er is kunstmest. En dan zie je dat groot grondbezitters of mensen met een goed vermogen... die kunnen een groot aantal van dat soort gronden opkopen... En die gaan het allemaal bebossen. En dat zie je hier zo in het groen. En dat gebeurt eigenlijk met name rondom, nou, bij Dallersen en Ommen. Tot ongeveer Hardenberg. En dat zijn hier, al die bossen die we nu hebben daar zo, die komen eigenlijk allemaal uit deze periode. We denken vaak dat ze heel oud zijn, maar niks is minder waar. Vaak zijn ze 100, nou, max 150 jaar oud. En dat zijn vaak naaldbossen, rijtjesplanten, naaldbossen. En dan krijg je goed hout voor... vaak voor de mijnbouw. In Limburg werd het vaak aan verkocht, maar ook als timmerhout, gewoon in de omgeving. Er zijn enorm grote oppervlaktes geweest. Heideontginningsbossen noemen we ze. En je ziet ook na de Tweede Wereldoorlog, zie je eigenlijk een andere beweging in de landbouw komen. En dat zijn al die meer bruine vlakken die je ziet. Bruin, oranje. En dat zijn ruilverkavelingen. En daar zeggen we eigenlijk een aantal dingen als samenleving... We willen eigenlijk af van die kleine perceeltjes. We zagen toen straks al die kleine perceeltjes, al die kleine akkertjes. En als je al die kleine akkertjes... soms had een boer wel 12 of 15 van dat soort akkertjes in bezit. Niet allemaal mooi naast elkaar, maar heel erg verspreid. Hij kon er slecht komen, de ontwatering was niet goed. Ik noem nu ook precies de drie dingen die altijd in de ruilverkaveling zitten. Kun je met een ruilverkaveling, kun je het aantal percelen terugbrengen... zodat een boer een groter perceel krijgt waarop die... kan akkeren. Kun je de ontwatering verbeteren, zodat die eerder het land op kan en zodat hij ook een grotere opbrengst van zijn land kan krijgen? En de derde die er altijd in zit, kunnen we er nou voor zorgen dat een boer gewoon bij zijn perceel kan komen? Elk perceel moet aangesloten zijn op een uitweg, zodat je er snel in en uit komt en niet eerst zeg maar drie andere percelen over moet lopen voordat je bij je eigen perceeltje bent. Nou, die drie zitten eigenlijk altijd in deze bruine vlakken. En die hebben ook een enorme invloed op het landschap. Hier zie je er eigenlijk eentje. Rechte percelen. Ik weet zo uit mijn hoofd eigenlijk niet meer wat dit referentievoorbeeld is. Zo komt zo meteen misschien nog wel eventjes. Rechte percelen, grote percelen, goed boeren. Grote sloten, rechte sloten voor afwatering en rechte wegen. Dus waar we net zeg maar een soort van organisch landschap zagen, is dit echt een... rationeel landschap, rechte lijnen die daarin zitten. En dat zie je ook met de heggen die erbij zitten. Je kunt hier fantastisch boeren. En dat geldt ook eigenlijk wel voor die latere veenontginningen die erin zitten. Die zitten dus meer in het noorden van het Vechtdalgebied.
Allemaal rechte wegen, grote landschappen, grote schuren. Ja, hier is het als boer is het hier goed vertoeven. Dit is de Ottershoek. Dat heet dan ook de Elfde Wijk. Hè. Dat zegt dan ook een beetje aan hoe die planmatige ontginning op gang is gekomen. Nou, hier heb je een voorbeeld van die naaldbossen die ik net noemde. Dit is ook hetzelfde idee. Rechte bosbouwwegen, bomen op rijtjes, heel planmatig allemaal aangelegd. Dus er komt een heel rationeel landschap over dat oude organische landschap te liggen. En als je dan iets latere luchtfoto's neemt, kun je dat eigenlijk ook weer heel mooi zien. Dit zijn luchtfoto's uit de jaren 50. En je ziet hier is het nog een soort van overgangsperiode, waar die akkertjes toch allemaal heel klein zijn. Maar je ziet hier die donkere vlekken, dat zijn eigenlijk allemaal naaldbossen die zijn aangeplant. En je ziet vooral aan deze kant ook, hè, recht, recht, recht. Alles is hier zo recht. Aan deze kant zie je dat wat minder. En dit is Junne, hier zie je het nog wel, dat is ook allemaal recht, recht. Dit is Beerzen, dat is wat minder. En daar zit ook zo'n overgang in, met hier zie je nog die stuifzandgronden die erin zitten. En dat is wat minder recht. Maar vaak rationeel genoeg wat dat betreft. En je ziet ook dat er dijken worden aangelegd vanaf de 20e eeuw. En met name is dat in het deelgebied tussen Dalfsen en Gramsbergen. We denken altijd dat die dijken daar heel erg oud zijn. Maar als je naar Nederland kijkt, zijn het eigenlijk hele jonge dijken die daar liggen. Maar dan ben je wel als boer niet meer afhankelijk van het winterbed van de Vecht. Dus je hebt veel beter grip op wanneer je je landen kunt gebruiken en niet. En hier liggen dan, hier heb je bijvoorbeeld de kamduinen. Dit zijn de Beerse belten. Hè, en waar ze net nog blinkend wit zand waren, is het nu eigenlijk allemaal opgeschoten hout. Vaak eiken met varens, wat daarin zit. Af en toe een den of een hulst die erin zit. Dan krijg je een hele andere beleving dan als je daar 80 jaar geleden had gelopen. Terwijl als je er loopt, dan heb je altijd het idee dat je in een heel oud landschap loopt. Dan bij Rezen bijvoorbeeld, is heel mooi. Hè? Hier zie je nog die oude esgronden. Hè? Die zijn oorspronkelijk natuurlijk opgebracht met heel veel schapenmest en met heel veel zand. En als je daar dan naar kijkt, dan zit er altijd een soort van bolling in. Nou, dat doet hij hier nog steeds. En het hele idee ook bij zo'n S is dat als je over die bolling heen kijkt, en het middelste was vaak het hoogste, je kijkt dan over die bolling heen, dan moeten die boerderijtjes, die daken van de boerderijtjes, moeten aan de andere kant moeten eigenlijk wegvallen achter die bolling. En dat doet hij hier nog prachtig. En als je door de Vecht al heen rijdt, moet je maar eens opletten, als je de oude S'en ziet, of die dat nog doet. Doet die bolling nog wat hij moet doen? En klopt het nog dat die boerderijtjes dan wegvallen? Of staat daar bijvoorbeeld al 2 of 3 laags woningen, die eigenlijk boven zo'n S uittoren? Daar is verder niks mis mee, maar dat hoort niet bij het referentiebeeld waar we het net over hadden. En ik vind een ander opvallend iets wat je heel veel ziet, is vooral in dat moderne landschap, is hier kijken we dus naar de S van Rezen. Als we hier 15 jaar geleden naar hadden gekeken, dan hadden we hier misschien wel 20 verschillende akkertjes gezien. En nu zie je 1 groot grasland, waarschijnlijk van Engels raaigras. Hè? En dat is daarvoor in de plaats gekomen. Dus nou, dat geeft ook aan een verschuiving in het landschap aan. En die rommeligheid, hè, waar ik het net over hadden, van waar begint het grasland en waar eindigt het en waar begint de weg en waar begint de akker en nou ja, dat soort dingen. Dat is er eigenlijk ook grotendeels uit. En dat kun je in Beerzen, vind ik zelf, altijd heel mooi zien. Ik vind Beerzen zelf een prachtig S-dorp als je daar komt. Hè. Het is hartstikke mooi met die boerderijen. Maar je ziet wel een verschil met een strakke asfaltweg, een strakke berm, een strakke sloot, strakke graslanden, begrensd tot aan de boerderij. En dat is ook een groot verschil met die rommeligheid die erin zit. Dit doet wel ook iets voor je biodiversiteit. Hoe strakker het is, je zou eigenlijk kunnen zeggen, hoe strakker het is, hoe minder biodiversiteit zit erin. Je hebt minder overhoekjes, minder rommeligheid. Hè, en dus je hebt per definitie minder, ja, bijvoorbeeld minder muizen. Je hebt minder reptielen, hè, die dan bijvoorbeeld op die zandpaden zaten. Maar in het verlengde daarvan, hè, krijg je bijvoorbeeld ook minder uilen op het moment dat je weer minder muizen hebt. Nou, en zo gaat dat door. Dit zijn plaatjes die dan ook nog bij dat strakker aangelegde landschap liggen. Maar natuurlijk hebben wij ook nog steeds wel die combinatie van het nieuwe en het oude. Dit is dan even iets verderop en dan zie je ook nog dat je dit soort prachtige dingen uit die periode daarvoor hebt.
Ja, wat er ook komt, er worden nieuwe landgoederen opgericht. Leemdenberg, Park 1813, Klein Arghem komt, Junne en Beers. Dat zijn ook hele, oude, hele recente landgoederen. Hè. Dit is dan Beersen. En ja, dat is een land dat is nog geen 100 jaar oud. Dus dat is een hele andere tijdsperiode dan dat we het hebben over, over bijvoorbeeld een rechter en, of een vilster. Of dat soort landgoederen die erin zitten. Er horen dus dit soort referentiebeeldjes bij uit Thijsvenster 3. En het is hier veel moeilijker om een scheiding aan te brengen tussen welk deelgebied hoort nou waarbij. En hier, ik heb hier de oude Thijsvenster 2 maar aangenomen. Maar je komt hier eigenlijk los van de ondergrond in dit Thijsvenster. Waardoor eigenlijk, als je er naar kijkt, de ondergrond niet meer bepalend is voor wat je op welk moment doet, waar in het landschap. Dat was mijn inhoudelijke verhaal tot zover. Ik mag zo meteen nog even verder met goh, wat zou het volgende stapje kunnen zijn? Ik wil graag even terug naar Wout. Vind je het goed, Wout, dat we nu de vragen doen? Zeker. We hebben er tijd voor. Nee. In de planning hebben we daar zeker tijd voor, Martijn. En het aantal vragen in de chat valt volgens mij nog wel mee. Ik ga even terugpellen. Er werd gevraagd of er ook al laagveen landschap zeg maar, in de tijdsvenster zit. Hè? Je had het over hoogveen. Misschien kun je daar nog iets over zeggen. Ja, dat kan zeker. Het korte antwoord is nee. Nee, er zit geen laagveen in. En je begrijpt al aan hoe ik het uitleg. Dat klopt niet helemaal. Als je denkt aan laagveen, dan denk je wat we nu in de Wiede en Weerhebben hebben. En de Wiede en Weerhebben is eigenlijk een hoogveengebied, wat gedegradeerd is doordat wij het hebben afgegraven. En als je het maar ver genoeg afgraaft, dan gaat het dus van regenwatervoeding gaat het naar grondwatervoeding. En die grondwatervoeding, die zorgt ervoor dat weer laagveen op gang kan komen. En als je, stel je voor, je gaat over 100 of 200 jaar ga je weer in de Wiede en Weerhebben kijken, en we zouden er verder niks aan doen, dan heb je daar waarschijnlijk weer hoogveen. En dat systeempje heb je dus ook in het Vechtdal. Dus je hebt onder dat hoogveen had je natuurlijk wel laagveen. Want je kunt, je gaat, de eerste stap is niet dat je meteen hoogveen hebt. He, dus je hebt rietveen, dus met name dus met riet. Je hebt ook zeggeveen, met name dus met zeggen. Dat is grasland, we hebben vaak nog wel zeggers in graslanden zitten. En die staan onder invloed van grondwater. En daarbovenop zit hoogveen. Dus korte antwoord is nee, dat hebben we niet gehad, laagveen. Maar het langere antwoord is, maar onder dat hoogveen zit altijd laagveen. Helder. Hugo merkt nog iets op over dat er een LESA, een landschaps-ecologisch systeemanalyse, gemaakt is voor Vilsten. En of jij die kent, en of je die misschien ook al nog gebruikt hebt. Nee, heb ik niet gebruikt. Nee, hij gaat hem in ieder geval mailen, of heeft hem zelfs volgens mij al gemaild, zie ik in de chat. Nou, hartstikke fijn. Ja. Ja, zeker. Een mooie toevoeging. Dat zijn hele mooie analyses. Even kijken. Dan zijn er verder geen vragen gesteld. Nog wat opmerkingen gemaakt. Vragen zijn welkom hoor. Dus als je zegt van in de chat, ik heb nog iets wat ik graag wil weten van de Martijn. Nu zit hij er nog. Stel hem gerust. Dan pakken we hem zo even mee. Maar dan maken we voor het programma nu even een sprongetje naar toepassing. Hè? Want ik ben wel onder de indruk van het hele verhaal. Hè. We hebben heel veel gezien. Je begint het landschap wat je om je heen ziet in het Vechtdal dan veel beter te begrijpen. Hè, van waarom hebben we dit soort dingen die we om ons heen zien? Het is natuurlijk mooi om eens na te denken over hoe kun je die analyses, maar ook vooral die referentiebeelden, hoe kunnen we het nou toeristisch gebruiken? Hè, hoe kan een toeristisch bedrijf dit soort beelden, dit soort verhalen gebruiken richting de gast? Nou, ook daar heeft Martijn al wat over nagedacht. Hè. Er zijn wat eerder ook ideeën geweest over hoe je dingen ontsluit. Dus Martijn, kun je ons ook daarin even op weg helpen? Ja, dat kan zeker. En, wat we natuurlijk vanuit Landschap Overijssel vaak proberen is, kun je zelf aan de slag, zeg maar, met je landschap? En dat kan op allerlei manieren zijn. Hè. En we proberen vaak dan partijen te enthousiasmeren om zelf aan de slag te gaan. En dat kan vrij breed zijn. Hè? Dat kan bijvoorbeeld zijn met waterberging. Ik heb hier in het lichtgrijs heb ik er wat achter gezet. Ik weet niet of jullie dat goed kunnen lezen. Hè? Maar
kan met waterberging zijn, maar ook met recreatie of kunst of met ontwikkeling van dorpen of natuur en erfgoed. We hebben wat voorbeelden daarvan. En dit is ook vooral om jullie te inspireren, enthousiasmeren. Het is vooral geen verhaal of een wet van meden en persen. Maar wat wij bijvoorbeeld doen is, bij Landschap Overijssel maken we bijvoorbeeld story maps. Dit is een story map van die voorbeeldgebieden die ik net ook eventjes liet zien. En dan kun je bijvoorbeeld op klikken en dan krijg je een achtergrondverhaaltje wat er dan bij hoort. Maar zo kun je bijvoorbeeld ook een story map maken met het hele verhaal wat ik net liet zien. Voor de volledige vecht. En de vraag is, zal je dat als ondernemer helpen op het moment dat je zo'n story map hebt? Dat je daar bijvoorbeeld naar kunt linken of dat het voor jezelf makkelijk is. Of dat het voor je gasten prettig is om daar informatie uit te halen. Een andere wat we wel eens doen is, dan gaan we mensen opleiden om oudere mensen te interviewen. Dan krijg je verhalen van het landschap. Dit is een voorbeeld wat we gedaan hebben in de gemeente Raalte. En dat is heel interessant om te zien. Want op het moment dat je dat doet, dan krijg je dus heel veel verhalen die dan eigenlijk, die staan nergens meer beschreven. Hè? Die haal je nergens vandaan. En dat kun je aan de ene kant doen, kun je dat met interviews. Aan de andere kant met oude krantendatabases. En hier hebben we dat bijvoorbeeld gedaan voor de Groene Koepel. En daar deed ook de Wolfsco mee. Volgens mij heb ik de Wolfsco net even snel voorbij zien komen. Klassos deed er ook aan mee, Leemle S. En dan kun je al die verhalen kun je op kaart zetten. En wat ze daar bij de Groene Koepel hebben gedaan, is ze hebben daar een app voor gemaakt. En dan kun je met die app kun je dan rondlopen en dan kun je die verhalen gaan zoeken. Ik weet niet of het inmiddels al erin zit, maar er moet ook een spelelement in komen. Dat op het moment dat jij de 10e grafheuvel hebt gevonden, dan gebeurt er iets. Hè? Dan heb je een hele andere beleving van het landschap. Hè? Er staat ook, ga op pad met het kompas, vind de punten en ontsluit de verborgen verhalen van het landschap. En dat is heel mooi als je, dan maak je een verdiepingsslag op het verhaal wat ik net vertelde. Waar wij zelf graag nog wel naartoe willen, is doorkijkvensters. Dit is dan een prehistorisch doorkijkvenster. Met name met landschappen die verdwenen zijn. Want we weten nog wel waar ze waren en hoe ze eruit hebben gezien soms. Maar kun je dan met een doorkijkvenster, als je daarvoor gaat staan, kun je dan bijvoorbeeld ook dat landschap weer inzichtelijk maken. Een andere is bijvoorbeeld augmented reality. Dan heb je niet een doorkijkvenster waar je daadwerkelijk voor gaat staan, maar dan heb je een bril op je hoofd. Dus dat zou ook kunnen. Wat we ook vaak doen is, dan gaan we het, als je het landschap goed snapt, kun je dan gebruik maken van routes en van ontsluitingen en dat soort dingen. En we hebben daar bij Landschap Overijssel bijvoorbeeld een route-app voor. Nou, die werkt op zich heel goed. Dan kun je zelf ook routes inzetten. Beers Belt is daar volgens mij op dit moment mee bezig. Dan heb je heel veel informatie naar je en kun je dan op deze manier het volgende stapje maken in de route-app. Locatietheater is ook altijd iets, hè, als je het hebt over recreatie en toerisme, is dat iets, kun je die verhalen die erin zitten, kun je die vertellen met locatietheater? Of als je wat groter gaat denken, zou je ook nog kunnen denken van, oké, maar als je het hebt over de vecht en er is veel verdwenen, maar ook nog heel veel moois aanwezig en je wilt er een combinatie tussen maken, hoe kun je dat dan bijvoorbeeld doen? En ik vind dit zelf altijd een heel inspirerend voorbeeld. Dit is langs de IJssel in Feesen, dat is dan zo'n voorname IJsselhoeve is verdwenen. En daar hebben ze ervoor gekozen om het op deze manier weer in het landschap neer te zetten. En je kijkt er dwars doorheen, dat is, vind ik eigenlijk al heel mooi. De oude schuur rechts, die staat er nog. Links heb je nog de nieuwe schuur die erbij hoort. En er worden trouwerijen gehouden. Hier is er eentje in aantocht. Als je wat groter denkt, zou je bijna kunnen zeggen van, is het niet mogelijk om met een paar partijen de handen ineen te slaan en kan zoiets niet een landmark worden van de vecht in het Vechtdal? En hetzelfde geldt, ik vind deze ook altijd heel inspirerend, er zijn ook heel veel terreinbeheer en organisaties langs de vecht. Dit is in Flevoland. En hier hebben ze dan een groene kathedraal gemaakt. Je kunt erin lopen, je kunt eruit lopen. Als je erin staat, krijg je echt het gevoel van een kathedraal. En wat ik eerst nog eens erdoor had, is, ze hebben hem ook nog gespiegeld. Dus hier sta je in het bos op een open plek, die de kathedraal is. En hier sta je in een open landschap, waar de kathedraal weer het bos is. Nou ja, dat soort dingen met Lenta, dat zou je ook erbij kunnen bedenken.
Het zijn zomaar wat voorbeelden. Hè. Het is natuurlijk ook vooral aan iedereen zelf om geïnspireerd ergens door te raken. Maar ik ben zelf eerlijk gezegd heel erg benieuwd naar wat zouden jullie zelf willen? Wat inspireert jullie zelf? En wat heb je er dan voor nodig om tot uitvoering te kunnen komen? Want ik kan me voorstellen dat niet iedereen meteen het verhaal reproduceert. Geweldig. Volgens mij al een heel aantal hele praktische voorbeelden over hoe je, ja, hoe je het verhaal, zeg maar, beeldend kunt vertellen, kunt ontsluiten richting de gast. Kijk, dan zien we elkaar weer. Ik zie ook een aantal vragen nog op de of een aantal opmerkingen eigenlijk op de chat weer komen. Tamara, volgens mij hou jij hem samen met Adrie bij. Misschien kun je even een aantal dingen vertellen. Misschien nog even ten aanzien van jouw eerste deel, Martijn. Er stond nog een vraag open van Hermine, WDO Delta. Misschien aardig om de verschillende herkomst en type rivier, stuif, land en kamduinen te duiden. En ze mist de turfwinning en vaart. En dat wordt beaamd door G. Hans, die ook inderdaad meer zou willen weten over de turfwinning, onder andere in de rezematen. Kan je daar nog iets over zeggen? Dat klopt, die ben ik vergeten te vertellen. Dat klopt helemaal, ja. Daar kan ik nog wel iets over vertellen. Moet ik even en kijken. Je hebt al zoveel verteld. Ja, dat is altijd het gevaar, hè, dat je iets vergeet. Ja, ik zou even kijken. Als het goed is, kan ik het weer delen. Ik weet niet of ik dan helemaal op de rezematen uitkom. Even kijken. Ik ga even snel terug, Dat is niet heel chic, maar we zijn zo weer bij tijdsvenster 3, denk ik. Even kijken, hier zit die vlak voor. Dit is misschien het makkelijkste om te pakken. Wat je namelijk ziet, is... hier is het hele grote veengebied is nog aanwezig. Het is wel fascinerend om te zien dat op een gegeven moment... Het veen, het vers weg van het dorp wordt natuurlijk het minst gebruikt. En deze hele zone hier zo, die is op dat moment eigenlijk niet in gebruik. En die is pas in het moderne landschap, wordt die, zeg maar vanaf 1850, 1900, wordt die in gebruik genomen. En het fascinerende wat je daar zo ziet is... dat er eigenlijk compleet nieuwe buurtschappen ontstaan. Die heten ook dan vaak nieuw. Dus bijvoorbeeld hier heb je Leuzen en Oud-Leuzen. En hier heb je bijvoorbeeld Nieuw-Leuzen. En hiernaast ligt er ook nog weer eentje. En daarnaast ligt er ook nog weer eentje. En er komt daar een veenkolonie in. En dat is bij de Ommerschans bijvoorbeeld. En dat kan alleen maar gebeuren doordat die gronden niet in gebruik zijn... Doordat die boeren er eigenlijk niet heel veel belang meer bij hebben. En die kunnen dan op dat moment kunnen die hele grootschalige veengebieden kunnen die verkopen. En op dat moment verkopen ze bijvoorbeeld al het veen rondom de Ommerschans. En het interessante daarin is, die Ommerschans die gaat daar natuurlijk, die gaat daar enorm planmatig mee aan de gang. Er komen dus heel veel mensen in zo'n veenkolonie. En... die moeten aan het werk worden gehouden, die moeten heropgevoed worden, die moeten straks weer de maatschappij in kunnen en die moeten snappen wat ze moeten doen. Nou, daar hebben ze heel planmatig hebben ze het helemaal uitgezet. Nou, dat zie je hier zo gebeuren, dat is het bruine gedeelte. Maar daarnaast heb je ook mensen die wat minder stout waren geweest in de maatschappij, zullen we maar even zeggen. En die konden daar zich zelfstandig vestigen. Nou, dat zie je hier zo helemaal aan de kant van Nieuw-Leuzen en ook breder in de omgeving. En die doen eigenlijk hetzelfde, die doen dat ook planmatig, maar dan zonder de heropvoeding die daarbij hoort. Vaak wel een beetje armoedig, hè, want je zit toch in zo'n veengebied, zit je toch niet heel erg lekker met hoe je er komt. En je zit er ook niet heel erg lekker met je afzetmarkt. Eigenlijk zit je toch een beetje aan de onderkant van de maatschappij. Tenzij je dat heel groot kunt opschalen en daarboven kunt gaan zitten. Maar dat lukt maar heel weinig mensen die erin zitten. Nou, hetzelfde gebeurt een beetje aan deze kant. Hè. We zagen hier net ook al zo'n voorbeeldgebiedje van Kollendoorn. En dat gebeurt dus ook bij Rezen. Maar de Rezenmaten zoek ik meer aan deze kant. Dus ik meende dat, Tamara, dat je zei Hans die dat was. Dus ik heb nog niet helemaal antwoord gegeven op de vraag van Hans. Maar ik hoop wel dat ik wat breder nu het antwoord heb gegeven over hoe
hoe de veenontginning in het recente landschap vorm krijgt. En die zit dus ook in de rationele kant. Tamara, waren er nog meer dingen in de chat die we even... Ja, wat ik nog wel een interessante vond is wat Wendy riep. Dat we de story map mooi kunnen koppelen aan de kansenkaart. Dus misschien, Wendy, zou je daar heel kort iets over kunnen zeggen? Hoe jij dat ziet? Ja, dat is goed. We hebben voor Overijssel en dus ook voor de verschillende regio's een digitale kansenkaart gemaakt. En in de kansenkaart staat eigenlijk allemaal data en informatie waar je als ondernemer of als overheid mee zou kunnen werken om te kijken hoe jouw omgeving eruit ziet. Hè? Dus waar lopen de routes, hoeveel mensen komen er, hoeveel accommodaties zitten er bij jou in de buurt, welke attracties zitten bij jou in de buurt, nou, noem maar op. We proberen eigenlijk in die kansenkaart ook die kansen te duiden, omdat het is natuurlijk best lastig om zelf door die verschillende lagen heen te ploeteren en dan te kijken van, goh, waar liggen nu de kansen voor verdere ontwikkelingen van mijn organisatie? En daar zou zo'n storymap eigenlijk heel goed aan bij kunnen dragen, omdat je dan ook dat als extra informatie hebt en dat al een basis geeft over... wat je zou kunnen doen om te ontwikkelen. Wat past dan bij het gebied? Hè? Dan zit je eigenlijk ook meteen goed. Wat past dan bij de doelgroep? Dan heb je eigenlijk al een beetje een richting en om je ideeën in ieder geval op te doen. Dus ik denk dat het wel mooi zou zijn als we daar een koppeling in zouden kunnen maken. Mooi. Mooie suggestie. Betekent eigenlijk dat als een ondernemer zegt van, joh, ik zou wel wat meer willen, ook qua bedrijfsontwikkeling, voor mezelf naar de toekomst toe, zeg maar, dat die combinatie van kansenkaart en biografie het product verder kleurt, verder vormgeeft, zeg maar. Eigenlijk is ook de oproep, hè, als je als ondernemer denkt van, hey, ik heb nu een heel mooi verhaal gehoord en het kriebelt me om daar iets mee te gaan doen, het is gewoon niet gewoon om ons te benaderen daarover. En dan kunnen we altijd kijken van wat kan er generiek, hè, wat kunnen we in een totaalproduct, zeg maar, doen. Maar misschien is er ook wel iets wat via Marketing Oost of via andere partijen, zeg maar, waar we jullie kunnen helpen om dit verder door te vertalen. Nog meer dingen in de chat? Ja, er werd wat heen en weer gechat over die mooie app van de cultuur-app. Die werkt nog wel. Margeen Hans gaf aan dat zij graag vanuit het bedrijf ook wilde instappen en dat dat even dit jaar lastig was. En ik heb nog een vraag van Johanneke Hagedoorn. Martijn, je had het net over locatietheater. En zij vroeg, is locatietheater ook mogelijk op de daadwerkelijke locatie? Ik weet niet, Johanneke, of je er nog iets op toe wil voegen. Of dat Martijn gewoon zo genoeg weet. Nee, ik weet niet welke locatie ze bedoelt. Dus ik ben heel benieuwd of ze een specifieke locatie bedoelt of dat het meer een algemene vraag is. Mag ik wat zeggen, daarop reageren? Nou ja, wij zitten op de Beerse Bult in Beerse en onze grote droom is om altijd op de Zandverstuiving of iets dergelijks een hele mooie theatervoorstelling te maken. En dat liefst ook in combinatie met Beerse en haar historie en... Nou, dat. Mooie gelegenheid. Dat klonk al alsof je een locatie had, inderdaad. Ja. Maar wel... wij zijn bij Landschap Over... Even voor de rest ook. Hè, het gebied waar je op doelt is in beheer bij Landschap Overijssel. En wij zijn per definitie niet tegen locatietheater op onze terreinen. Het enige wat we altijd wel even moeten doen is het... afkaarten met de rest van de organisatie en met name ook met de beheerder van kan dat en wanneer kan dat en in welke periode kan dat. En daar kun je gewoon een vraag voor stellen. Ja, kunnen we gewoon intern kunnen we dat behandelen. Vragen staat vrij en dan kunnen we altijd wegen of het inderdaad kan en past. Zeker. Ja, om het specifiek te maken, kijk, midden in het broedseizoen is minder mogelijk dan buiten. Dat soort afwegingen komen er dan, zeg maar, ja. Ik krijg ook al support, zie ik, van Margé, die ook enthousiast kijkt van, doen. We gaan het zien. Even kijken, nog meer vragen? Anders wil ik bijvoorbeeld Margé of Herma even de kans geven om iets te vertellen over wat zij al doen
met dit soort verhalen? Of misschien ook wel de zoektocht die je aan het doen bent, zeg maar, om dit te vertalen ook naar je bedrijf. Misschien, Margeet, wil jij daar iets over zeggen? Moet je even je... Ja, geluid. Ja, dat wil ik wel. Wij zijn hier rondom de Rezematen heel druk bezig om ook toch de cultuurhistorie te vertellen. Onder andere ook met het historisch figuur Clara Fiuna. Maar doen we een wandelroute door Heemse en om de Rezematen heen. En Martijn ook al, want in het voortraject was ik ook betrokken geweest, wel zoekende naar van hoe kun je die... Kijk, hè, Martijn heeft een prachtig verhaal gehouden van wederom een mooi uur. Hoe vertel je eigenlijk in hele korte flitsen, of door een doorkijkvenster of toch door een rode draad. Als je bijvoorbeeld over die Heemse S loopt en even later loop je over de Racer S. Daar vertel je wat verhaal aan de wandelaar in dit geval. Zodat hij ook nog snapt dat het aan elkaar gerelateerd is. En ik blijf dat is wel een hele zoektocht. Hè? Net tussendoor pakte ik ook nog de cultuurhistorische atlas er weer bij. Het is heel veel informatie. En hoe krijg je het? Nou, ik heb het in de voorgaande sessies genoemd als een amuse, een voorgerecht en een hoofdgerecht gepresenteerd aan de lezer die het leuk vindt even iets te horen. De echt geïnteresseerde lezer. Nou, we hebben ook wel hier in Hardenberg een heel mooie stichting historische projecten die over bepaalde oude pleisterplaatsen heel gedetailleerd allerlei krantenartikels heeft gevonden. Dus dat is echt wel mooi, die diepe laag. Maar om die korte informatie te ontsluiten op een toch boeiende manier, nou, dat merken wij dat we dat een zoektocht vinden. We zijn er heel druk mee bezig met de historische vereniging. Nou, met Martijn die ook de kaarten specifiek voor Heemse en Rees heeft aangereikt. Maar dan... Ja, en wij zijn goed in eten en drinken. Ik ben niet helemaal een historicus, ik ben geen geoloog, ik ben geen, maar ook geen verhalenverteller. Dus we zijn wel op zoek naar iemand die dat, of een organisatie, en ik denk dat bij Landschap Overijssel ook heel goed weggezet kan worden, om dat zo te vertellen dat, nou ja, de wandelaar het op het ene punt snapt en op het andere, waar die is en wat die ziet in de tijd. Ja. Of van voorgaande tijden. Dus nou, daar wie ons wil helpen. Bij de camping Klashorst hebben ze dus heel mooi al die cultuur-app van de Groene Koepel gebruikt. Nou, wij waren daar al best wel ver mee, maar inmiddels de hele organisatie is op de schop gegaan. Dus dat loopt dood. En we zijn al bezig om gewoon de route-app van Landschap Overijssel te vullen. En daar zijn heel veel mogelijkheden in met krantenartikelen, filmfragmenten, URL's. Dus daar heb ik zeker vertrouwen in. Maar nou, de amuse en het voorgerechte informatie, om die goed te filteren en te kaderen, dat is de grootste uitdaging op dit moment. Ja. Okay. Wat wij zelf altijd proberen, tenminste, ik moet zelf vaak ook zo'n verhaal vertellen, hè, en dan heb je heel veel informatie in het kaderen. Ik probeer altijd een van deze drie mogelijkheden te kiezen. De eerste mogelijkheid die ik zelf vaak pak is... Van kun je nou mensen ook chronologisch door de tijd heen leiden? Dus begin inderdaad bij tijdsvenster 1 en dan tijdsvenster 3 en dan tijdsvenster 2 en dan tijdsvenster 3. Dat is wel lastig, moet ik zeggen. Want je verhaal klopt dan wel. Maar het is nooit zo mooi dat je in één vloeiende lijn door het landschap heen loopt. Dus dat is een hele moeilijke om die voor elkaar te krijgen. Maar die is wel, als je iets over wil brengen over landschap, werkt die vaak wel inhoudelijk heel goed. De tweede die wij vaak doen is, kijk, ik ben zelf heel erg geïnteresseerd in landschap en ik kan hier nog wel een uur over praten, maar er zijn heel veel mensen die gewoon even lekker naar buiten willen, even een paar leuke feitjes willen weten en dan vinden ze dat ook goed genoeg. En dan, wat ik dan zelf vaak doe, dan pak ik gewoon de twee of drie mooiste elementen even uit de omgeving per tijdsvenster, dus twee uit tijdsvenster 1, twee uit 2 en twee uit 3. En dan heb je ook al een heel mooi verhaal. Zonder dat ze helemaal overprikkeld thuiskomen met wat heb ik toch allemaal voor informatie meegekregen. Dus geen amuse, maar fastfood, zeg maar. Juist, ja. En de derde is, en die werkt vaak ook wel goed, is je kunt er ook een thema uithalen. En dan laat je die tijdsvensters iets los. Maar je kunt dus bijvoorbeeld zeggen, jullie hebben zo'n mooi kasteel bij jullie in de buurt. Hè? Dan kun je zeggen, die maak ik onderwerp van mijn...
van mijn route. En als je dat doet, dan kun je best heel veel dingen aanknopen. Want zo'n kasteel gaat natuurlijk aardkundig gezien, gaat hij op iets uit tijdsvenster 1 zitten, hoog en droog. En heeft dat veengebied onder controle. En dan heeft hij uit tijdsvenster 2, heeft hij natuurlijk heel veel invloed op die hooilanden, maar misschien ook wel op het veen en dat soort dingen. Dus krijg je ook het verhaal. En vaak gaat hij helemaal door tot tijdsvenster 3 en wordt ergens... vaak wordt het dan ergens verkocht of gedaan. Hè, en dan zie je dat die invloed minder wordt. Dus zo kun je ook wel met een thema kun je ook best wel ver komen. Heel goed. Even kijken, er is nog een vraag binnen. Hoort Dedenswaard ook bij deze landschapsbiografie? Nee, die ligt er net. Net niet, hè? Ja. Net te ver van de Vechtweg. Daar hebben wij ook geen gegevens van, Martijn, want die vraag zal niet voor niks gesteld worden. Over de Dedemsvaart? Ja, dat gebied de Dedemsvaart? Nee, heb ik zelf nog geen project gedraaid. Nog niet, hè? Nee. Nee. Nou goed, misschien moet dat een volgende fase zijn, je weet maar nooit. Wij hopen nog steeds dat op een gegeven moment heel Overijssel in een biografie gevat is straks. Ja. Adrie Ooms. Martijn, komt dat ook niet via Reesdal? Dat soort biografie? Ja. Ja, daar gaat hij me raken. Ja. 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 En die is aanstaande. Die zal waarschijnlijk dit jaar gaan starten. Dus dan wordt die vraag beantwoord. Ja. Dan maken we Gesina blij, denk ik. Gelet op het feit dat zij de vraag stelt. Hoe komen de landschapsvensters tot stand in samenwerking tussen? Volgens mij gaat het over de doorkijkvensters. Klopt dat? Ja. Want dat is natuurlijk een hele... praktische vertaalslag, ook eentje die je gewoon mooi in het landschap kunt zetten. Hè? Dat is ook toeristisch aantrekkelijk. Is daar een idee over? Want Tamara, volgens mij zei jij in de chat ook al van... hey, dat zou een mooie stap kunnen zijn. Of misschien wordt er zelfs al aan gewerkt, dat weet ik even niet. Misschien kun je sowieso Tamara iets vertellen over waar je vanuit Vechtal Marketing naar kijkt. Ja, ik weet wel dat wij vanuit een eerder traject al eens hebben gekeken naar hoe zou je dat soort vensters kunnen gebruiken om ook echt fysiek naar het landschap te kijken op bepaalde punten en daar ook informatiepanelen of iets dergelijks bij zetten. Dat plan dat leeft eigenlijk nog steeds wel. En ik heb jou en Martijn en samen met Adrie natuurlijk ook wel aangegeven van... wij zien hier vanuit Vechtal Marketing en ook vanuit ons nieuwe kompas heel veel aanknopingspunten. Want wij denken ook dat de landschapsbiografie een hele mooie onderlegger kan zijn voor onze nieuwe programmalijn Beleefbaar Landschap. Beleefbaar Landschap zit natuurlijk ook heel erg in het Gastvrij Overijsselprogramma, maar zit ook in onze nieuwe Vechtalvisie verbonden. En wij zien deze landschapsbiografie ook als een mooie onderleg om die programmalijn ook te gaan optuigen. En je kunt dus heel erg denken in verschillende projecten. Hè? Martijn die noemde al een aantal dingen van voor iemand die heel erg geïnteresseerd is in dit onderwerp, zou je wat meer de verdieping kunnen zoeken. Daar zou je bijvoorbeeld vanuit Gastheer van het Landschap de cursus van IVN ook aandacht kunnen besteden. En de gidsen die al opgeleid zijn en die nu opgeleid worden, kunnen ook deels in dat verhaal meegenomen worden. Heb ik het ook al met Lilian over gehad. En zij is daar ook heel enthousiast over. Lilian Diebe van IVN. Maar Ans Namer bijvoorbeeld is vanuit de koppel en vanuit de regio-deal ook bezig met het traject gidsennetwerk. En die gaat dan wat meer de verdieping in. Ik kan me voorstellen dat gasten die naar ons gebied komen en wat meer de verdieping in willen op het landschap, dat die heel mooi via zo'n gids ook die verdieping kunnen vinden. Maar dat is dan, als je als gast echt geïnteresseerd bent in dat uitgebreide verhaal. Maar ik zou het ook wel heel mooi vinden om misschien vanuit een projectgedachte ook eens te kijken van hoe kunnen we dit op een simpele manier doorvertalen in mooie producten voor de meer dan gemiddelde geïnteresseerde gast. Want ik denk, dat moeten de toeristische ondernemers ook, denk ik, beamen. Maar zij hebben ook niet voor niks, zijn ze vandaag ook aangesloten. Maar ik denk dat er echt best wel veel gasten zijn die wat meer over het landschap willen weten, over het ontstaan van het Vechtdal
En dan zou je wellicht met routes en QR-codes en interactieve elementen onderweg, of met die landschapsvensters en panelen daarbij, volgens mij zou je op een hele mooie manier al iets over de landschapsbiografie aan je gasten kunnen vertellen. En wij staan daar heel erg open voor. Wij zouden ook heel graag die programmalijn Beleefbaar Landschap op willen tuigen. Het idee is ook dat wij daar dat samen met de Vechtdalgemeenten en Mariska Lindhorst is er vandaag ook bij. Samen met Mariska wil ik dat heel graag optuigen. Wij zouden daar ook heel graag onze ondernemers bij betrekken. En dan samen kijken van hoe zou je hier meer mee kunnen doen. En ik heb ook al tegen Wout gezegd van ik zie jou dan ook wel vanuit Landschap Overijssel als expert om ook met ons mee te denken hoe je dit meer handen en voeten kan geven. En ik denk Wout, misschien kan jij daar vanuit Gastvrij Overijssel ook nog iets aan toevoegen. Want jullie hebben ook heel nadrukkelijk groen erin staan. En ik denk dat jullie ook heel goed ondernemers die individueel hier iets mee willen, daarin goed kunnen ondersteunen. En zo zie ik het dan ook, hè, dat wij een mooie tandem kunnen vormen. Waarbij Gastvrij Overijssel ook heel erg gericht is om die individuele ondernemer verder te helpen. En wij dan voor het collectief zijn om gezamenlijk aan toeristische productontwikkeling te doen. Ja, zeker. Die rol die pakken we ook op. Adi en ik en nog een aantal anderen vanuit Gastvrij zijn er ook mee bezig, zeg maar, om inderdaad ondernemers te helpen. We hebben een aantal regelingen, de regeling vergroening entree. En zo zijn er, we hebben de mogelijkheid om een ontwerpatelier te maken als een ondernemer zegt van, ik wil meer met groen, maar ja, hoe doe ik dat dan? En ik loop ook tegen dilemma's aan, tegen grenzen aan. Dus eigenlijk is vaak de oproep ook aan ondernemers die zeggen van, joh, ik wil meer met landschapskwaliteit en met biodiversiteit en dergelijke doen in mijn bedrijfsvoering. Schroom niet om gewoon contact met ons op te nemen. Dan gaan we kijken wat er mogelijk is. Want de ambitie is er zeker. We zien gewoon dat, dat is wel mooi, hè? Ik denk een jaar of 10 geleden was landschap en alles was taken for granted. Hè, dat is er en iemand anders zorgt daarvoor. En we zien steeds meer gelukkig ondernemers zeggen van, joh, weet je, ik wil zelf ook verantwoordelijkheid nemen voor een stukje landschapskwaliteit. Want ik weet dat dat belangrijk is voor die toerist, voor mijn gast en ook voor mijn eigen bedrijfsvoering. Nou, dat vinden we een hele mooie ontwikkeling en daar bewegen wij graag in mee. Even kijken, volgens mij is in de chat zo'n beetje alles gezegd. Tamara heeft iets geschetst over vervolgstappen, hè? Dat we samen gaan kijken, de tandem zoals ze dat mooi noemt, naar een stukje productontwikkeling. Ik zag Annieke van Wijnen net ook even dit doen. Van, zeker hè, als je kijkt naar een doorontwikkeling van alles wat Vechtdal Marketing en ook jullie vanuit Marketing Oost doen. Zeg maar, volgens mij genoeg gereedschap aan boord om ondernemers en anderen te helpen als ze een plan of een idee hebben. De presentatie die gehouden is, of eigenlijk de hele bijeenkomst die we nu gehad hebben, is opgenomen. Dat betekent dat we de mogelijkheid hebben om ook weer naar jullie toe te sturen. Gaan we voor zorgen. Dus alles wat gezegd is, kun je nog een keer nakijken, nalezen, naluisteren. Maar ook misschien als je een ondernemer weet die er niet bij was, die zegt van, hey, ik vind het interessant om eens te horen, geef het gerust door. Hè? Dus spread the word, zeggen we dan. Zo mooi. Nou, wat is het? Engels, hè? Ik wil zeggen plat Twents, maar dat is het niet. Volgens mij zijn wij door het programma heen. Tenzij iemand zijn hand opsteekt en zegt van, ik wil heel graag nog iets toevoegen of iets vragen. Dat mag. Ik denk wat misschien nog goed is ook, Wout. We gaan de presentatie van vandaag toesturen. Ik denk dat het goed zou zijn als jij en ik daar ook de informatie vanuit enerzijds Gastvrij Overijssel en haar regelingen bij doen. En wij aan de andere kant even een korte introductie op onze nieuwe op het nieuwe Vechtdalkompas met de programmalijnen. En wat wij dan beogen ook met dat beleefbare landschap. Ja. Zodat mensen daar ook over na kunnen denken. En zich dus kunnen melden bij ons als ze mee willen denken. Ja. Ja. En ik zie in de chat ook nog voorbij komen. Dat het ook gaat om bijdragen aan het sterke merk Vechtdal. Ja, zeker. Zo zien wij dat ook echt. Ja. Echt vanuit je basis. En dat we dat ook heel erg, dat ook kan bijdragen aan de versteviging van ons merk. Zeker. En we hebben het, voordat ik afsluit, we hebben het natuurlijk gehad over productontwikkeling. Hè, van hoe kunnen we dit vertalen naar. Daarnaast, ik zou het bijna vergeten, wordt natuurlijk ook gedacht over hoe kun je nou dat wat we aan analyses gemaakt hebben, hoe kun je dat doorvertalen naar de toekomst. Hè, we hebben natuurlijk het programma Ruimte voor de Vecht. Ik zie dat Annabel ook nog aanwezig is. Misschien kan ze iets straks erover zeggen.
Maar ook daar zouden we kijken van hoe kan dat we het nu gemaakt hebben, zeg maar. Dat een mooie analyse, een mooie doorkijkjes. Hoe kan het een bouwsteen zijn ook om na te denken over de toekomstige kwaliteit, zeg maar, die we in het Vechtdal nastreven. Daar wordt natuurlijk door allerlei partijen gewoon goed aan gewerkt. En nou, ik heb in ieder geval begrepen dat ook vanuit Ruimte voor de Vecht nagedacht wordt van, ja, hoe kunnen we dit ook daarin gebruiken? Ik weet niet, Anne, of ik het zo helemaal goed vertaal. Als je nog aanwezig bent, misschien goed als je iets toevoegt. Kijk, jazeker. Jazeker, ik ben er. Dat dacht ik al. Wat ik heel leuk om... Ik doe even mijn oortjes in, want waarschijnlijk beter geluid hebben. Prima, je bent goed te verstaan. Oké, mooi. Ik vond het heel erg leuk om de presentatie nu in zijn geheel te zien. Bij Ruimte voor de Vecht hadden we daar net niet helemaal de tijd voor. En nu wel. Dus dat is erg leuk om te zien. En wij kunnen het als Ruimte voor de Vecht zeker gebruiken als bouwsteen om verder te kijken naar hoe we de doorkijk maken naar de vertaling van ons masterplan. We hebben vorig jaar een masterplan met een visie tot 2050 vastgesteld door alle partners. En daar gaat nu een vertaalslag komen van wat gaat dat dan betekenen in de komende jaren. En daar kan dit heel goed bij helpen, wat mij betreft. Dus dank daarvoor. En waar we verder nog aanknopingspunten zien, zullen we dat zeker laten natuurlijk. Top. Nou, fijn om te horen. Dat is natuurlijk iets dat we graag zien, hè? Dat het niet alleen maar bij een mooie analyse blijft en een paar mooie beelden, maar dat we ook zeker nadenken eigenlijk over het vierde tijdsvenster. Hè? De toekomst, hoe ziet dat eruit? Volgens mij zijn we er allemaal van overtuigd dat de basis natuurlijk geweldig is. We hebben een geweldig vechtdal. Ik heb genoten van alle plaatjes die ik weer voorbij zag komen. En dan zijn er nog maar plaatjes en jullie zitten eigenlijk elke dag in dat vechtdal en kun je gewoon om je heen kijken. Het wordt weer lente, dus het wordt alleen maar mooier. Dus nou, laten we daarmee afsluiten. Allemaal erg bedankt voor het meedoen, het aanluisteren, het aanhoren. Het was best een lang verhaal, maar wat ik altijd begrijp, gelukkig zeg maar uit wat ik daarna hoor, is dat mensen zeggen van het was in ieder geval een heel mooi verhaal. Het boeit en het enthousiasmeert om weer verder op te pakken. Dus ook speciaal dank aan Martijn voor het enthousiaste verhaal, alle kennis die hij daarin legt. Nou, hij zei al van, hij zou er nog een uur over kunnen doorpraten. Nou, geloof me, dat kan niet. Maar dat gaan we vandaag niet doen. Dus hartelijk dank allemaal en we zorgen dat jullie de informatie ook nog weer op de mail terugkrijgen. Heb een fijne dag verder.